Zorggroep Aliade had afspraken maken met de huisbank van taxibedrijf Klomp om ervoor te zorgen dat de chauffeurs van de taxis de diesel betalen krijgen. Door de financiële probleem bij Klomp had de bewaardvierder alle tankpassen blokkeren. Chauffeurs moeten de brandstofkosten nou eerst vastzitten. Nevens wethouder Gerard Akkerman van Aliade krijgen dat geld garanderen waarom. Er is een depot voor en ABN AMRO die stelt zich daar garant voor. Die verzekering hebben we gekregen. Het vervier van cliënten van de zorggroep voorkomen de manjes hoe dat teruggeven moeten. Daarna wordt de situatie dag voor dag op een nij besjoen. Aliade had al een neetplan klaarlezen in het geval dat Klomp failliet gaat. We zitten uiteraard niet stil. We volgen dit ook al een tijd en het is ook zorgelijk. En we hebben ook zeker een plan klaar liggen. Maar we zullen eerst moeten afwachten hoe het verder met Klomp gaat. Maar wij zullen ons uiterste best doen om er altijd voor te zorgen dat onze cliënten vervoerd kunnen worden op een goede manier. Het taxibedrijf had al langer financiële problemen. Nevens de vakbonden zou dat komen omdat ze te leeg inschreeuwen hebben op onbestegings voor taxivervier.